Ernstig ME betekent voor mij dat ik gewoon heel weinig kan. Dat ik me altijd ziek voel, een soort griepachtig gevoel. Alsof je een flinke kater erbij hebt en lang niet hebt geslapen. Mijn lichaam voelt zich een soort van vergiftigd, alsof of ik helemaal verzuurd ben, zoals je dat tijdens bergopfietsen ervaart, of in mijn geval een zwaar balletstuk heb gedanst. En je zit altijd een soort van op dat punt van dat je bijna gaat verzuren, maar dan zonder dat je je echt inspant. Dus daar zit je altijd een beetje tegenaan en bij de minste of geringste inspanning ga je daar overheen. Het meest herkenbare symptoom van deze ziekte is dat je bij geringe fysieke, cognitieve en in mindere mate emotionele inspanning zieker kunt worden. En dat kan dagen, weken of zelfs maanden aanhouden of voor een terugslag zorgen. Dit wordt vaak post-exertional malaise genoemd, of PEM. Vaak is zo'n PM-crash met zo'n 12 tot 72 uur vertraagd voordat je de klap echt voelt. Het maakt niet zoveel uit of het een leuke of minder leuke activiteit is. De crash die komt altijd. Sommige mensen associëren ME met vermoeidheid, maar voor mij is dat niet juist. Ik zie het als een energiebeperking waar mijn batterij maar zo'n 2% oplaadt. En daar moet ik mijn dag mee zien door te komen. En als ik die grens dus overschrijd, dan kan ik daar dus langer ziek van worden. Ik was als danser, werd ik moe van een dag of een hele week hard werken natuurlijk. Maar dat is niet iets wat ik bij ME op deze manier ervaar. Ik zie ME niet als chronische vermoeidheid. De inspanningen die mij al ziek kunnen maken, is het verwerken van licht en geluid. Ik leef daardoor ook altijd in een verdonkerde woning en ik draag altijd oordoppen. Ja, als het heel veel lawaai is, dan gaat deze nog overheen. En bij te veel licht, deze nog. Dus het is lichtelijk claustrofobisch. Maar goed. Stukjes lezen of schrijven kunnen ook problematisch zijn. En praten is ook zwaar. Want het lucht uit mijn longen duwen, dat bij een paar zinnen, dat kon mij al flink laten crashen. Dat gaat nu wat beter, maar ik moet nu ook wel echt pauzes tussendoor nemen. Om daar niet flink ziek van te worden. Dus ik ga nu ook even pauze weer nemen. Ik merk nu al dat het te zwaar wordt anders. Veel mensen hebben last van orthostatische intolerantie. Dat is vanwege problemen met het autonome zenuwstelsel en de doorbloeding. Het onvermogen om lang rechtop te zitten of te staan. Dit is ook de reden waarom ik altijd moet liggen en een bed in de keuken heb staan. Zodat ik makkelijk mijn eigen eten kan pakken en klaarmaken. Ik heb sinds een klein jaartje ook een elektrische rolstoel. Die kan ook helemaal plat. Eigenlijk gebeurt alles plat. Als ik te lang rechtop zit of sta, dan krijg ik daar ook een PM-crash van. En dan word ik daar dus dagen zieker van. Ik slaap overdag niet, alleen 's nachts. Dus ik moet mij overdag zoveel mogelijk proberen te zien te vermaken. Maar het rusten en proberen voor mezelf te zorgen is gewoon echt een dagtaak. En ik zie dat zwaarder dan
mijn werkdagen als danser. Ja. Dat was peanuts vergeleken met deze ziekte eigenlijk. In de tijd dat ik niks anders kon dan in het donker liggen, heb ik gewoon heel veel blogs geschreven, wetenschappelijke discussies gevoerd en choreografieën gemaakt. En gewoon de hele tijd in mijn hoofd bezig om mijzelf zoveel mogelijk proberen af te leiden van ja, hoe ik mij voelde. Want lichamelijk voel je je echt afschuwelijk aan. En dat leidt dan toch een beetje af. Tegen de tijd dat het beter ging, kwamen er dus ook hele lange blogs en dergelijke. En ik ben sinds kort ook weer aan het fotograferen en aan het filmen dus. Persoonlijke hygiëne. Wat is dat? Nee, het is persoonlijke hygiëne heeft echt onderaan het lijstje van de dingen die ik moet doen gestaan. Simpelweg omdat ik daar te ziek van word. Maar ik heb mij sinds 2015 nog steeds niet kunnen douchen bijvoorbeeld. Of in het bad kunnen gaan. Ik probeer me met wat babywipes schoon te houden. Maar dat gaat niet in één keer. Dus dat moet in gedeeltes. Dus voorzichtig de oksels wat wassen. Of gewoon proberen te wrijven. En dan pas een dag later of een paar dagen later de rest. En ook niet te hard wrijven, want dat kan weer voor een PM-crash zorgen. Zo het lichaam beetje bij beetje proberen af te gaan. Haren was hetzelfde. Tot nu toe heb ik sinds 2015 mijn haren niet meer kunnen wassen. Eén keer in de zoveel tijd scheer ik het af. En dan gebruik ik baby wipes om hoofdhuid schoon te krijgen. Maar ja, dat werkt maar tijdelijk, totdat mijn haar weer te lang is. En dan gaat het weer overnieuw. Sinds ik nu in een rustige woning woon en ik minder crash vanwege overlast van de buren en ik een rolstoel heb, een elektrische rolstoel, kan ik nu naar de badkamer rijden. En daar hebben we een plateau gemaakt waar ik op kan liggen. En zo kan ik nu mijn haren wassen. En dat is een maand geleden voor het eerst gebeurd. Ik ben er natuurlijk wel flink zieker van geworden, maar het was wel echt heel fijn om eens een keer helemaal een schone hoofdhuid te hebben. Echt een luxe gewoon. Ook naar de wc gaan, dat moet liggend. En dat gebeurde in bed. Mijn ontlasting in vuilniszakken. En mijn urine in flessen. Dus dat is natuurlijk ook niet ideaal om schoon te maken. Zeker als je dat maar beperkt kunt doen. Maar dat gebeurt nu tegenwoordig ook gewoon in het toilet. Wel liggend. Dus dat is heel fijn ook. Het is gewoon, mentaal is het ook heel prettig om gewoon van een wc gebruik te kunnen maken. Ook weer een enorme luxe. Daarnaast crash ik ook van mensen om mij heen. Of als die te lang om mij heen zijn. Toen ik echt op mijn ziekst was, had ik dat al als iemand gewoon binnenkwam lopen en weer wegging zonder iets te zeggen. Heel snel. En dan kon ik dan daar dagen van crashen. Dat is nu al iets beter. Maar ik zie soms 1 keer per jaar iemand. En soms helemaal niemand. Gewoon een heel jaar niemand.
dat maakt zorg aan huis krijgen ook heel lastig. Want ik verdraag gewoon mensen niet om me heen. Dus ik leef daardoor in een volledig isolement en krijg dan ook verder geen bezoek. Mensen vragen het soms wel, maar ja, het is gewoon vaak wel niet haalbaar. De keuze om niets te doen en redelijk stabiel te blijven versus iemand over de vloer te hebben om tijdelijk iets schoner te zijn en in potentie daar langdurig zieker of zelfs permanent zieker van te worden, is dan makkelijk gemaakt. Dus hoewel het dus beter gaat met mensen in de buurt hebben, ben ik nog steeds zeer terughoudend met zorg aan huis wat dat betreft. Ik denk dat er meer voorlichting moet komen voor zorgprofessionals. Sowieso wat ME in zijn geheel inhoudt, maar zeker wat ernstige ME voor impact op iemand heeft. En wat het beste gedaan kan worden. Ik heb onlangs een documentaire gemaakt. En daar heb ook heel wat zorgprofessionals naar gekeken. En die waren behoorlijk onder de indruk van de ernst van de ziekte. Die waren zich daar gewoon niet bewust van. Uiteraard was ik natuurlijk heel blij dat ze überhaupt gekeken hadden. Maar het geeft ook wel aan dat men gewoon niet goed weet hoe ernstig de ziekte kan zijn. En belangrijk daarin is dat ik mijzelf filmen of zoals nu dit opnemen, dat had ik een tijd geleden niet kunnen doen. Ik was nog veel zieker. Ik kon toen überhaupt een telefoon niet echt goed bedienen. En er zijn mensen die nog veel zieker zijn dan dat ik ben. Die in donkere, afgeplakte kamers liggen en niet goed kunnen eten. En zonder voeding in leven worden gehouden. Die niet kunnen praten. Die geen geluiden kunnen verdragen. Geen muziek. Geen video's, geen foto's. Geen communicatie, helemaal niks. Die kunnen niet zelf in bed omdraaien. Die hebben bij alles hulp nodig. Dat is dan echt een regelrechte hel is dat. En jammer genoeg is daar vaak gewoon helemaal geen medische begeleiding. Omdat men niet weet wat ze moeten doen. Het niet geloven. Ik zelf bijvoorbeeld heb al 10 jaar geen behandelend arts in levende lijve gezien. Het ging eerst via de telefoon. Dat is lastig interactief praten voor mij. En zeker toen ik ziek was het gewoon out of the questions. Dat ging daarna via e-mail, maar dat werd ook steeds lastiger en steeds zwaarder. Dus op een gegeven moment was er gewoon helemaal geen zorg meer. Als we al over zorg kunnen spreken in die zin. Met mijn huisarts dan. Ik heb gelukkig nog contact met een specialist die het dan begrijpt. Maar ja, verder is er gewoon weinig. Het wordt helemaal erg als het om jongeren gaat. Om kinderen. En die dan ernstig ziek zijn. En dat de familie of de ouders dan dat het dan met veilig thuis gedreigd wordt. Ik had zelf eens hulp nodig voor het tijdelijk vinden van een woning, van een verbouwing. En mijn huisarts heeft toen een psychiatrische crisisdienst naar mij toegestuurd. Of dat wilde ze.
terwijl er helemaal geen indicatie voor was. Het heeft tot een hele stressvolle situatie geleid. Ze wist gewoon niet wat ze anders moest doen. Dus het gebrek aan zorg of het aanbieden van verkeerde zorg, dat kan heel traumatisch zijn voor mensen die heel ernstig ziek zijn. Het aantal suïcides is dan wereldwijd ook vanwege de uitzichtloosheid en het gebrek aan zorg en kennis schrikbarend hoog. Ja. De literatuur over NSGME die wel voorhanden is, die bereikt zorgprofessionals in Nederland praktisch niet. En de richtlijnen zijn obsoleet, die zijn nog steeds gebaseerd op cognitieve gedragstherapie en graded exercise therapy. En die zijn weer gericht op het opbouwen van activiteiten wat met PM averechts kan werken. Daar wordt dan gelukkig op internationaal niveau steeds meer afstand van genomen. Maar in Nederland dus nog niet. Uiteraard is het van groot belang dat zorgprofessionals ME-patiënten serieus nemen. Maar ik denk dat mensen met ME er toch veel meer aan hebben dat ze met zorgprofessionals te doen hebben die kennis van zaken hebben en die daardoor passende zorg aanbieden. En iatrogene schade daarmee voorkomen kan worden. Mijns inziens is er genoeg informatie voorhanden om dit soort problemen in zijn geheel te voorkomen. Het is gewoon onnodig. We zien nu ook met de influx van vele long-covid-patiënten dat ook zij met ernstige vormen niet goed geholpen worden. Veel van de richtlijnen en adviezen zijn voor mensen die nog naar de praktijk kunnen komen. En degenen die dat niet kunnen, die bungelen medisch net zo als ME-patiënten. Het is veelal gewoon een herhaling van zetten en dat moet en kan ook gewoon veel beter. Ik denk wat mensen in je omgeving het beste kunnen doen is gewoon praktische hulp aanbieden. Toen ik heel erg ziek was, kreeg ik dan lieve berichten van dat mensen aan mij dachten of dat als ik iets nodig had, dat ik het dan graag moest laten weten. Heel lief beide. Maar als je je telefoon niet kunt bedienen en daarmee schrijven en lezen het zwaar is, dan is het heel lastig om iedereen af te gaan om iemand te vinden of die wat zou kunnen doen. En natuurlijk zijn berichten dat iemand aan je denkt troostend, maar ja, gezien veel mensen gewoon niet genoeg hulp krijgen en mensen die al helpen vaak op hun tandvlees lopen. Ik bedoel, de mantelzorgers is praktische hulp echt altijd dringend nodig. Dus mocht je tijd hebben, geef dan gewoon aan van ik heb vandaag of morgen of volgende week heb ik tijd. Wat zal ik komen doen? Of wat kan ik voor je doen? Mijn ernstig ziek worden is een combinatie van verkeerde adviezen krijgen, infecties, medische verwaarlozing en gebrek aan kennis bij zorgprofessionals. Aan het begin van mijn ziek worden na mijn CMV-infectie heb ik op aanraden graded exercise therapy of zoiets dergelijks in het ziekenhuis met een fysiotherapeut gevolgd. Daar ben ik vanwege de PM flink zieker door geworden. En
de vraag is altijd of dat ook bijgedragen heeft aan dat ik daardoor nu veel zieker ben ook. Ik ben jaren later, na een behandeling aan mijn darmen, weer wat vooruit gegaan. En ben toen 2 keer per week les gaan geven aan de Hogeschool voor de Kunsten. En dat ging redelijk goed, maar artsen hadden wel zoiets van, je moet langzaam meer gaan doen. En een arts bij het UWV die wijde het feit dat ik niet herstelde aan het overlijden van mijn partner, wat 3 jaar na mijn ziek worden was gebeurd. Dus ja, altijd dat idee dat iedereen gewoon maar weer herstelt. Dat is jammer nog niet zo, maar ja, ik wilde ook heel graag. Dus toch maar weer proberen en uiteindelijk daar toch tegen een muur aan gelopen. Eerst werd ik zieker. Een vriend van mij kreeg een buikgriep en die kreeg toen ook, en een half jaar later weer een infectie. En daar ben ik toen echt van weer huisgebonden geraakt. Ik moest ook direct stoppen met lesgeven. Aan het einde van het jaar weer een infectie. En toen ben ik echt in bed gebonden geraakt. En heb ik voor het eerst 3 maanden in het donker gelegen. Ik ben daarna nog wel wat opgekrapt, maar ik ben altijd huisgebonden gebleven. Dus dat was echt de switch. Het begin daar wel in ieder geval. In 2015 woonde ik in een woning met een kindjeboot. Dat was een hele gehorige woning. Die rende heel veel heen en weer. En dat verdroeg ik helemaal niet. Dus ik ben toen in een rap tempo bedgebonden geraakt binnen een paar maanden. En ik heb toen uit nood proberen op de vloer van de wc proberen schuilen. Dat was het minste geluid. En toen in een inloopkast en daarna in een geluidsisolatiecabine. We hebben toen urgentie aangevraagd. Die arts die langskwam, die wist helemaal niet wat PM of orthostatie-intolerantie was. Die dacht dat ik chronisch vermoeid was en die zag geen medische gronden voor een nieuwe woning. Dus ik heb toen daar nog een half jaar gewoond en nog verder achteruit gegaan. Toen hebben we toch een andere woning gevonden, maar die was ook niet passend, ook bovenburen. Die mensen kregen ook weer een kind, een flinke verbouwing ook nog. Dus ik heb daar een half jaar ook weer in de badkamer gelegen. Dat is echt afschuwelijk ook. Ik kreeg toen uiteindelijk ook weer een fikse infectie, een flinke griep, iets van 40 graden koorts. En daarna werd ik zo opgevoed voor voeding, voor alles eigenlijk. Toen ben ik heel erg afgevallen. En nadat mijn vrienden mij geholpen hebben om een PMO-indicatie te krijgen, hebben we een nieuwe woning gevonden. Daar woon ik nu. Een bovenwoning zonder bovenbuur. En ik kan hier in een rolstoel rondrijden. En sindsdien gaat het wel weer wat beter. Vandaar dat ik nu ook dit soort dingen kan doen. Maar ik ben verder niet hersteld. Fysiek ben ik er veel slechter aan toe dan toen. En mijn inziens had dat met adequaat en snel handelen gewoon voorkomen kunnen worden. Dat is een goede vraag. Ten eerste heb ik mij met vrienden omringd die mij steunen. Dat is niet altijd zo geweest. Maar ik denk dat het enorm scheelt. De ziekte is al zwaar genoeg. En als je dan ook nog de hele tijd met je omgeving in gevecht bent, dan is dat nog weer extra en onnodig belastend. Na mijn eerste 3 maanden in het donker hebben gelegen,
En dat ik gemerkt heb dat er gewoon heel weinig hulp is. Ik heb besloten om meer over mijn ervaring met de ziekte te delen. En zeker ook als professioneel balletdanser. Zeker omdat bij deze ziekte vaak geclaimd werd dat wij mensen gedeconditioneerd of waren of last van kinesiofobie en dat soort onzinnigheden. Ja. Dus sindsdien probeer ik zoveel mogelijk artikelen te delen en als mijn gezondheid het toelaat, wetenschappelijke discussies aan te gaan en zo zoveel mogelijk bewustwording te creëren. Los van dat ik het noodzakelijk en nuttig vind, houdt het mij ook op de been, figuurlijk dan. Ik kan ook heel slecht tegen onrecht. Ik denk dat bij deze ziekte lang het verkeerde verhaal verteld werd en waar in potentie mentaal en fysiek schadelijke gedragsmatige interventies als voorkeurbehandelingen gezien werden en deze als curatief gepresenteerd werden en dat dit biomedisch onderzoek gefrustreerd heeft, of in ieder geval de progressie. Het is voor mij een grote drijfveer om daar iets aan te veranderen. Ik zal dan ook niet echt kunnen rusten alvorens dat is opgelost. Mocht het dan al niet voor mij zelf zijn, dan in ieder geval voor de volgende generaties. Verder heb ik mijn kat Kribor, die voor veel regelmaat zorgt. Ik heb een bepaalde rooster waar ik me aan dien te houden. Dat scheelt ook. Het geeft regelmaat en het is goed voor mijn mentale welzijn. Ik heb het geluk dat ondanks de ziekte dat ik toch mentaal behoorlijk stabiel ben. En daardoor is het ook gewoon echt een stuk makkelijker vol te houden. Ik denk dat als ik ook nog depressies erbij zou hebben, dat het gewoon een stuk zwaarder en ondraaglijker zou zijn. Maar ik denk ook dat je omgeving daar een belangrijke rol bij speelt. Als je genoeg steun krijgt, dat het dan ook makkelijker mentaal vol te houden is. Ik denk dat veel mensen denken dat ME betekent dat iemand moe is en dat iemand die ernstig ME heeft, dat die extreem moe is. En dat mensen met ernstig ME gedeconditioneerd zijn voornamelijk en angst hebben om te bewegen. En dat dit door gedragsmatige factoren aan te passen, dat dit opgelost kan worden. En dat mensen met ME depressief zijn. Er zijn wat dat betreft veel misvattingen over ME. Mensen met ME zijn niet moe, maar die zijn gewoon ziek. En als je ernstige ME hebt, dan ben je dus ernstig ziek. Ik zelf lig bijvoorbeeld niet in bed omdat ik primair gedeconditioneerd ben, maar omdat ik vanwege mijn orthostatische intolerantie gewoon niet rechtop kan zitten of staan, of niet lang in ieder geval. Niet omdat ik moe ben. Als ik moe was geweest, dan liep ik gewoon nu op straat, had ik misschien zelfs een baan, part-time. Maar dat is niet het grote probleem. Er zijn genoeg studies die aantonen dat ME geen depressie of angststoornis is. Jammer genoeg zien we dat nog vaak voorbij komen. En zelfs als mensen wel een depressie of angststoornis hebben, dan zien we dat maar bij een minderheid van de mensen met ME en zegt dat ook weinig verder over de ziekte zelf. Hiermee wil ik niet zeggen dat het een meer of minder is dan het ander, maar wel dat het anders behandeld en benaderd dient te worden.
Houd vol. De vooruitgang gaat langzaam, maar we gaan vooruit. En dat gaat sneller dan ooit tevoren. We hebben al veel samen bereikt. Dat zie je ook aan de situatie met long COVID. Ik denk dat we veel mensen voor nog zieker worden hebben behoed. En de kennis en wetenschap en de inzet van patiënten heeft daar zeker aan bijgedragen. Patiënten hebben ook voor gezorgd dat er nu eindelijk biomedisch onderzoek in Nederland van start kan gaan. Er komen nieuwe richtlijnen en oude zienswijzen worden steeds meer gezien als niet houdbaar. Onze inzet en onze stemmen maken duidelijk verschil. Jouw stem maakt verschil. Hopelijk vinden we een oplossing voor onszelf. En zo niet, dragen onze stemmen bij aan betere kansen voor de volgende generaties. Samen staan of liggen we sterker. We hebben je nodig, dus houd vol. Ik ben blij dat ik nu eindelijk echt pauze kan gaan nemen. En het licht uit mag.